we even naar de overkant komen? Nou, de baas. Oh, de baas. Oh, die moeten we hebben. De baas is onderweg. Ja, denk ik. Kom maar op, voor jou. Hallo. Ah, heren. Goedemiddag. Kom maar even mee. Kom terug in verhalen. Ja. Mijn ouders kijken altijd weg. Hey, Wil Smit. Hoi. Hallo. Oh, dus de wedstrijd weer zien? Ik weet, we hebben een keer zitwerk nemen, maar ik weet dat ik het programma ook nog werk heb, toch? Ja. Ja, goed zo. Dus dat is zo alles. Ik heb het wel een keer gezien. Oké. Hey, luister. Schoefelen. Ja. Soms ben je best omhoog. Dat gebeurt nog goed met de hand. Dat gebeurt nog weer met de hand, zo. Sommige bedrijven doen het. Nou, eigenlijk is het zo. Onkruid werd gesput. De meeste plekken. Ja. Snap je? Met gif. Maar weer heb je zeg maar van die krotten. Kijk hier van die kleine krotjes. Bieten. En die zijn als het ware in die oeterie gezaaid. En die onttrekken zeg maar heel veel vocht aan de krot dat wel naar hier staan. En met een machine kunnen ze deze niet oeden doen. Snap je? Dat alleen die gaat zo alleen naar hier. Snap je wat ik bedoel? Ja. Dus die onttrekken veel vocht, waardoor we weer kunnen even uitzoefelen. En die kunnen ze niet kapot spuiten, zeg maar. Oké. Ja, ik dacht, toen ze aan dat verhaal begon, die uitleg, dacht ik van, wie spuiten nooit met gif? Nee, boeren waren nog vuil. Dat hebben ze tegenwoordig ook biologische boeren. Vroeger waren alleen maar biologische boeren, laat ik het zo zeggen. Dat heb ik van mijn vader ook allemaal geleerd, dat op. Hè. Dat zijn Oké. Op een gegeven moment is dat landbouw allemaal vergroot. En zijn veel boeren gif gaan gebruiken. Dus gif om onkruid te spuiten. Omdat dat een goedkopere mogelijkheid en een makkelijk en de mogelijkheid waren op een gegeven moment en zijn boeren dat op een gegeven moment gaan gebruiken. En nu de meeste boeren dus die niet biologisch zijn spuiten dus hier onkruid met gif. Gif? Ja, gif. Ja, kapot. Ja. En dat doet jij ook? Dat doen wij ook. Ja. Oké. Ja. Als ze geen meute mee verder. Nou, interessant, dat is een interessante Ja, vraag. kent ze dat biologisch? Tuurlijk. Kijk, Ja? dus zou het kunnen met een schroevenmachine. Maar er gaat heel veel oeren in zitten. En ja, tuurlijk. Het is wel echt wat meer oerlijk eigenlijk dan dit nu alleen. Ja, dat heeft met productiekosten te maken. Mijn vader is maar alleen, zeg maar. Dus zou ook gasarbeiders kunnen inhuren. Dus wat alle landen sjoefelen. Maar dat wil mijn moeder wel niet. In de toekomst misschien dat wel een optie zou kunnen zijn. Soms bedoel ik mogen niet te veel zeggen natuurlijk. Want ik ga natuurlijk ook terugkijken soms. Maar best ik... Zoon van. Ja, maar best ik boer? Nee jong. Die helpt nou gewoon even Ik ben rond. 8 weken heb ik toen eens even metgeholpen. Als pers hebben we ook gestoken. Gewoon om een beetje toes met te werken. En ik woon zelf in Amsterdam. Dus dat is wel gaat heel anders de grote stad dan Maar dit, even 8 weken ertussen om Ja. papa en mam mee te helpen met de letterlijk. sperjes. Ja, even gewoon uit de stad. Dat is ook een heel verschil. Weet je. Dat is gewoon lekker. Best op zichzelf hier gewoon. Je kunt ze een beetje in hun kop leeg maken. En dat is het. Ja, want we zoeken dich net van een afstandje hier al door die rij. Dat heeft ze dukker gedaan. Ja, dat heb ik al vaker gedaan, man. Dus ze is schoefelend groot geworden zo ongeveer. Ik moet heel eerlijk zeggen, ik mocht natuurlijk ook dat kregen natuurlijk ook. Ik heb nooit zo heel veel metgewerkt. Ik heb altijd gestudeerd. Dus ik heb ook vanaf het begin heel veel geleerd, zeg maar. En niet zoveel vader geholpen. En dat leert ze me altijd toe om mijn eigen ding te doen. Dus dat is heel fijn. Als ze dit toch terug gaan kijken, fijne papa en mam dingen, of Ja. niet? Want hoeveel... Zus op later leeft die zus er pas in. Ja, al best ze nu? 23. 23. Wat studeert ze? Nee meer. 3 studies gedaan, niks afgemaakt. Nu ga ik... ja, hoe zal ik het... Wat was het ganse verhaal hier? Is dat interessant? Ja, ik weet nog niks, dus try me. Maar ja, zo interessant is het ook allemaal niet. In het begin heb ik geschiedenis gedaan in Nijmegen op de Unie. Ja. Daarna ben ik de universitaire Pabo gaan doen in Tilburg. Dat is pedagogische wetenschappen en Pabo. Dat heb ik om verschillende redenen heb ik dat niet gehaald of niet afgemaakt. En toen ben ik Human Resources in Nijmegen gaan doen. Propedeuse gaan en toen ben ik gestopt. Omdat ik vond dat ik niet genoeg leerde. Ik ben wel boers opgevoed, dat is ook wel heel eigenzinnig en soms bedoel. Dat ik niet genoeg leerde en toen ben ik een beetje mijn eigen ding gedaan. Ben ik allerlei dingen gaan doen. Ook een tijdje
Wil ik dat vertellen? Ik heb televisieformats ook geschreven. TV-periode en ja. Ja, en ik heb dus echt formats, heb ik dus wel een keer bekeken. Ik vond het heel interessant. Dus ik wil weet je dat door, ik wil de minst afgeis. En die verhalen eigenlijk oppakken, zoals je bedoel. En dat zou eigenlijk veel meer moeten doen, gewoon verhalen van de gewone mens. Dus dat heb ik een tijdje, dan ben ik nooit echt in doorgebroken. Dus toen ben ik naar Amsterdam gegaan. Dat is ver van hier, hè? Ver van dit of niet? Zoals we niet verwachten, weet ik. En nu heb ik toen een feest georganiseerd, elektronische muziekfeestjes. Allemaal heel ver van hier. Papa en mam weten het wel allemaal, maar ze zijn er nog nooit echt... De kan ze toch anders bekijken, althans van my point of view. Ja, De werd dan, denk ik nou wel, was ze niet wils. Ja, ook dat, absoluut. En de best was 23. Ik ben ook jonker. Man, die het zat. Die zat. Maar kriebelt er wel iets van een vervolgstudie of iets? Nee, niet meteen studie. Nee, dat is hetzelfde ding. Ik zal geen taal leren, maar ik heb nooit meteen de... Stel als een vriendin kreeg, een Franse vriendin of zo, waardoor ze een taal moest leren, zou ik die taal gaan leren. En ik heb ook niet met een studie meteen. Stel, ik zou een bepaald ergens bij uitkomen waarbij ik een bepaalde studie nodig heb. Snap je? Ik bedoel, ik ben al zo ver daarin gegaan dat ik niet meer meteen weet, zeg maar, om 3 jaar verder te kijken wat ik dan zou willen. Snap je wat ik bedoel? Filosofie? Filosofische boer. Ja. Ja, ik heb wel een beetje filosofie gehad met geschiedenis. Nou, nee, maar... Ik wil ook niet te filosofisch overkomen hier, dat is wat ik bedoel. Nee, maar dat is wel Ja, volgens mij een goede debater. Dat is zelfkritisch. Ook door jaren en door, en door heel vaak om in de bek te gaan. Ja, maar daar is nog nu niet meer slechter van geworden, dingen. Dat denk ik wel niet. Toch? Nee, zeker niet. Tuurlijk niet. Zeker niet. Wie reëel is het om te stellen dat ze misschien ooit wel nog eens een keer boershuis kennen weten? Nee in deze vorm. Nee in deze vorm. Nee. We hebben veehouderie en akkerboer en ik vind sowieso die veehouderie... ja, dan zou ze eigenlijk een beetje meer actie moeten filmen. Maar we hebben net die alles... Wacht even. We hebben veehouderie en akkerboer. En, in deze vorm, wie het nu is voor mij eigenlijk te weinig, wie zegt dat? Te weinig uitdaging in, ja. Wie zou je tegen doen? Goeie vraag. Nou, nee, ik moet het wel echt goed vertellen. Mocht ik boer willen worden, zou ik het kleinschaliger willen doen. Veel kleinschaliger. Of iets verduurzamen of zo, zodat ze met... maar sowieso kleinschaliger, joh. Mijn vader was verteld wie het vreugde wordt. Echt vreugde, 100 jaar geleden. Dat is wel met een paar. Hij zeg maar, de boeren leefden allemaal van verhalen, leefden dan van bijvoorbeeld 3 kuur, zeg maar, een paar verken en dingen. Dat was allemaal veel kleinschaliger. De mensen wisten waar ze het vlees vandaan hadden. Nu, snap je, er is totaal geen connectie meer. Het gaat naar grote fabrieken. Ja, je mag dit uitleggen. Die verkenshuizen, zeg maar, daar gewoon stallen van 10.000 mesverkers. Dat zijn echt fabrieken geworden tegenwoordig. Dus er komen steeds meer mensen bij, dus er moet ook steeds meer vlees bij komen. En daar sta ik totaal niet achter. Totaal niet, gewoon. Helemaal niet. Ik vind gewoon dat zijn gewoon te veel mensen met te veel behoeftes. We zijn er weer te gaan, helemaal waar alles vandaan komt. De ganse connectie dan met is weg. En daar heb ik niks met, man. Daar heb ik helemaal niks met. En dan zou ik wel, mocht ik iets van boeren, want ergens is wel Frankrijk een beetje kuurmelken of zo gaan met dingen. Ik heb zo'n leeftijd dat vrouwen dat ook wel interessant vinden. Dus nu als ze boer is en dan denk ik van, ja. Met kippen en werken, dat is wel, hè? Ja, komen we toch weer bij die Franse vriendin uit, hè? Maar dan weet ik toch die taal gaan leren. Ja. Nee, maar snap je een beetje wat ik bedoel? Zo, Bist ik dan MSD ook niet veel nodigheid om van te leven? Ligt eraan hoe ik verkeers. Nou ja, als ze zegt van ik wil kleinschalig kom boeren, ja, dat is natuurlijk, dat zal ik in een vetpot zien, denk ik. Ik ga filosofisch komen. Ik ga er vanmorgen dat liedje van Shaffi, Laat Me. Schamel en Van Duur. Het is maar net wie doet komt, zeg maar. Maar leven gaat samen. Leven gaat samen. Ja, nee, het hoofd van bij ons toe hebben we nooit iets aan het geld gedaan. Gewoon om rond te komen en gewoon... Papa en mama hebben echt een mooi bedrijf opgebouwd. En mooi vermogen opgebouwd. En het zijn 40 jaar mee bezig geweest, echt een familiebedrijf. Opa heeft dat opgestart. Ik weet trouwens niet helemaal of die generatie de firma heeft er altijd ingezet. En die hebben echt, die doen echt, wat ze doen ze echt goed. En... maar we hebben nooit blind geworden door geld of door
door. Soms bedoel. Heb je nog broers of zussen? Nee, één is kind. En als ze zegt van, papa en mam hebben altijd hard gewerkt, die hebben een heel mooi bedrijf opgebouwd. De zes ook van, ze hebben mij altijd vrijgelaten. Goeie. Liggen die elders toch wakker van, wie het verder gaat met het bedrijf, als ze het niet meer kennen? Of hebben ze zich toch bij neergelachen of prot gedaan over dat soort dingen? Jawel, zeker. Op een gegeven moment op zo'n leeftijd dat ze er even moest kallen. Natuurlijk zou ik deben, natuurlijk weet ik niet 100% wat er deben in zijn hart speelt. Snap je bedoel? Dat misschien weet ik dat niet 100%. Maar ik denk wel dat ze zich neer hebben gelegd bij de persoon dat ik ben. En als ze zien dat ik gelukkig ben, dan zijn ze ook gelukkig. En ze weten ook dat ik het bedrijf nooit helemaal kapot zou laten gaan. Dat ik er altijd wel op een bepaalde manier, ja, dat ik altijd wel, dus ik weet hoe ik vandaan kom, nog eens zo zeggen. En dat moet dan genoeg zijn. Dus, de boerderij had ik ook 23 jaar lang gevoed. Gevoed en gezorgd dat ik kon studeren en gezorgd dat ik alles kon doen en zo. En nu ook, hè, jongen, dat ik nu gewoon toesken en gewoon mezelf een beetje weer op een rit kon schrijven. Zoals is ook wel heel dingen. Ik ben af en toe eens vanavond gevlogen en dan kent ze zichzelf toe en dan heb je vaste dingen, weet je wel. Chris Eert op tafel. This is your safe haven. Precies. Het is wel zo, ik kan niet altijd terugkeren. Eigenlijk hebben we het nou, we hebben het over dit gehad. Ja. Maar het is eigenlijk ook wel, als je erop terugkijkt, dadelijk, het is wel een mooie eerbetoe en ook richting die papa en mam. Bedoel je dit item? Ja, wat ze over die anders gezag is, ik vind dat toch wel heel mooi. Ja, mooi man. En het gewoon zie ook super leuk vinden net vanavond. Doe je meteen afsmeteren eigenlijk? Het zal een paar weken over hier gaan. Oh, echt wel. Ja. En als we het dan toch over televisieformatjes hebben, we knippen niet. Je knippen niks. Nee, we draaien 12 minuten en that's it.